Er wordt een soort dien om de lege winkels zo min mogelijk opvallen te laten. Tijdelijke hierders, een kunsttentoonstelling of extra ingejochte etalages. Het liekt het betieren nog wel wat. Maar waar het achter de schermen zocht, krijgt een goed idee van de omvang van het probleem. Het is heel goed geweest en het verschil is met één woord te beschrijven, dat is pijn. Want er zijn te weinig winkels om nog te spreken van een volwaardig winkelcentrum. Terwijl we dat wel zijn en nog steeds proberen te zijn naar de buitenwereld. Van de oorzaak wordt net alleen nog naar de eigenaars van het winkelcentrum zien. De klant is ook net gek. Alles gaat naar de centrale taal, dus men heeft het publiek voor het jaren natuurlijk. Hè. En de meesten willen hier feitelijk al hier komen met de auto, men wil net een voet meer verzetten. Dus het is vrij logisch dat de gemeente erin tast heeft dat de grote partners naar de centrale gaan. Dan rent het je vanzelf leeg, want ik neem aan dat hier in je vrij stevig wijze zullen. Dus van begin de zelfstandigen is dit een hele moeilijke klus om hier goed uit de voeten te kennen. Wat je nevens de winkeljeur van het Zeiland dan zeker net dwaamatten, is meer vierkante meters winkelgebied tasteen. Lijkt als in de plannen van het nieuwe Cambuurstadion. Nee, er moeten 1 of 2 grote publieksloekers in het Zeiland komen. En misschien nog wel meer. In het begin is hier toch best nog wel wat winkels die een wekelijks karakter hebben, zoals een cheesewinkel of zo. En ja, dat doet nou eigenlijk haast al hier in de supermarkt. De Ljouwter politiek is nou om help vregen, want zat het nou geert, kan het net langer. Ik heb het wel eens een vijver genoemd waar vissen naar adem happen, maar de zuurstof raakt aardig op. We moeten wel overleven en dat lukt onder deze omstandigheden niet. Dat is duidelijk.